Oh jee. Mijn naam dat is Welmoed Kuiper. En ik zocht naar Boppen en ik zocht naar de loft. Want ze heeft mijn onderneming ook. Dat is in boksen. En daar is een heel veel dingen minder mogelijk. Dus dat is een ruimte voor inspiratie. Dus ik heb nog 42 seconden nou. Normaal sprutsen dan kan ik het hier makkelijk vol praten. En dat zal ik nou ook eventjes doen. Ja, waar zit eigenlijk die camera? Oh, die zit daar recht van mij. Dan kan ik even in de camera zitten. Ik wil de mensen gaan die er juist op aankomen op een ronde die het naai is, die het vernijend is. Dat ze van zeggen, goh, dat ken ik nog net. Het jouwt inspiratie, het is oors als oors, het is verrassend en dat soort mensen wil ik er graag gaan. Dus net meestal niet oors naar Van der Valk Hotel, sorry dat het is. Diegenen die kunnen net bij mij terug, want ik doe hele oren dingen. Te volle om nou nog in 4 seconden te vertellen. Ik zou zeggen, kom eens share in lot.